De stadsgraften van Stadem zijn eind jaren 60 voor het laatst uitbaggeren. De laatste jaren worden de gevolgen daarvan duidelijk. Het zijn vooral de inwoners en ondernemers van Stadem die de gemeente Zuidwest-Friesland oproepen om de waterwegen aan te pakken. Nou, die bagger die zorgt ervoor dat boten hier af en toe vastliepen. En aan de kanten vooral was er absoluut onvoldoende diepte voor de passanten die we zo graag hier naar Staveren krijgen. En we hebben het ook gezien als een belangrijke randvoorwaarde binnen het masterplan van Stavoren. Dat erop gericht is juist om die bootjesmensen, de passanten, hier zoveel mogelijk naartoe te krijgen. Door tal van oorzaken begint het baggerwerk nou pas. Dat had te krijgen met jild, maar ook de noodzaak van extra onderzoek speelt een rol. Dat het nog even duurde, hier ik vooral te maken met wat zit er in de baai en op een baai. Dus dat moest goed uitzacht worden. En we hebben het ook wel even goed met elkaar praten van waar gaat het door. Want uiteindelijk, wij doen nou het baggerwerk voor de provincie en voor het wetenschap. En we hebben ook praten moeten over wat zij betalen moeten, omdat wij dat doen. De kosten voor het baggerwerk in Stadem zijn goed €1 miljoen. De zwierversmarrige groen wordt voortellen door een specialiseerde bedrijf. Wat we doen is, wij baggeren vanuit het water. We gaan een kraan op ponton staan. Wij slaan de bagger oer in beunbakken en wij varen die bagger weer oer naar een oerslaglocatie, hier buiten het dorp. En vervolgens wordt de tapos op auto's laden. Dus meestal in de bebouwde kom van Stavoren, die hebben alleen nog wat zichtoverlast. Maar voor de rest is er weinig overlast ervaren van het baggering. Het boeimonderzoek had blikken die in dat op 92 plekken mogelijk archeologische vindsten lezen, waaronder munitie. In de Tweede Wereldoorlog had hier het nodige als zich afspelen. En daadwerkelijk aanwijzingen ben direct voor. En daar zullen we dan op een bepaalde manier natuurlijk mee omgaan om juist die locaties die kritisch binnen veilig te benaderen en die explosieven te verwijderen. Het werk in de stadsgraften mat voor maart dienwezen.